Nou, we zijn hier in de veenkolonie en wat je ziet is dat we hier echt zwarte grond hebben. We ook echt diepzwarte grond hebben. Het zijn zandlusgronden zoals we dat noemen. Er zit ook her en der nog wat veen bij in. Moet je wel op plekken zoeken. Maar wat je ziet is dat het, doordat het zo snel uit elkaar valt, ook heel erg gevoelig is voor verstuiving. We hebben hier echt in het open gebied van de veenkolonie last van. En doordat het natuurlijk gewoon diep zwart is het in de zomermaanden, als het bijvoorbeeld heel erg warm is en een gewas zit niet goed dicht, dus de zon brandt echt op de zwarte grond, dat gewoon heel erg snel zorgt voor verdamping. Dus dat doet ook wat met je gewassen. We hebben natuurlijk, als je naar vorig voorjaar kijkt, een hele lange periode van droogte gehad. Daarnaast zie je natuurlijk ook op het moment dat je dan vervolgens een enorme regenbui krijgt, want de hemelsluizen gaan open en het komt in grote hoeveelheden naar beneden, dat het ook wat met die grondlagen doet. Daar is onderzoek voor nodig om daar met elkaar nog wel de juiste dingen in te doen. Wat voor onderzoek gebeurt hier op dit vlak? Nou, we zijn met de boerderij van de toekomst echt bezig om ook de diepere grondwaterstanden goed in beeld te brengen. Om dus te kijken wat er echt gebeurt gelijk naast de sloten of kanalen, maar ook iets verder in het land. Is het echt zo dat het water snel wegzakt of valt dat relatief mee? Dus daar willen we echt onderzoek naar doen. Wat je daarnaast natuurlijk hier ook ziet, wat hier in het gebied ook heel veel gebeurt, is veredelingsonderzoek. Wat dus zorgt dat je rassen krijgt die dus tegen een langere periode van droogte kunnen. En daardoor dus beter bestand zijn tegen die klimaatverandering. Als ik zo kijk over dat land, nou ja, globaal gezien denk je, het is mooi vlak, maar dat is het eigenlijk helemaal niet. Nee, veenkolonie kenmerkt zich echt om hele grote verschillen. Ik laat het wel zien als zijn dat de pieken en het dalen. Dat is natuurlijk wat overdreven. Maar het is echt wel normaal dat je op één perceel een hoogteverschil hebt van een centimeter of 70, 80. Dat wil dus zeggen dat je daar of altijd een hele droge kop in hebt, of altijd een gedeelte van de grond is die kletsnat is. Ja, en hoe zorg je dan dat eigenlijk het hele perceel zo egaal mogelijk het meest profiterend oppervlak heeft van het gewas? En ja, daar moet je met elkaar naar kijken van wat zijn daar dan voor oplossingen voor? Moeten we iets doen met de grondwaterstanden? Moeten we iets doen met de stuwtjes? Moeten we misschien een hoger gelegen gedeelte afgraven en dat aanbrengen bij een lager gelegen gedeelte? Alleen wat doet het met je bouwvoor? Dus uiteindelijk ook met de structuur van je grond. Het antwoord op de vraag is niet zo eenvoudig, maar dat is natuurlijk precies wat de boerderij van de toekomst ook graag wil. Daarnaar kijken en daar de oplossingen voor vinden. En daarnaast heb je hier, zo leg ik het zelf altijd uit, zitten wij spreekwoordelijk op het eind van de waterleiding van het IJsselmeer. Wij zijn hier natuurlijk afhankelijk van het water wat vanuit die kant aangevoerd wordt. En je ziet hier in het gebied ook steeds meer beregeningsinstallaties komen, omdat dat met de klimaatverandering gewoon nodig is. Ja, je kunt je voorstellen, als je nou met 10 haspels uit dezelfde sloot water pompt, of met in het verleden 2 haspels, dat doet wat met de grondwatervoorziening. Maar uiteindelijk denk ik echt dat wij hier in dit gebied een goede toekomst hebben voor onze sector en ook gewoon echt hier nog wat kunnen.